Oké, dames en heren, het gaat gebeuren. We hebben er heel lang op gerepeteerd, dames en heren, heel lang op gerepeteerd. Ik kan even de computer op C zetten. Bij het volgende nummer zouden we, met de nadruk op zouden we, een striptease act krijgen. Niet van mij, ook niet nog goed, maar dat gaat niet van mij. Maar niet van haar, helaas, sorry. Maar van een tuba, dus, hey, achter. Die komt er van de zaal in. En die wil zich eens lekker laten verwenen. Dus bij genoeg aanmoedigingen in de gezag, wilt er wel een beetje middel striptease act doen. Wilt je dat zien? Wat zeg je? Wilt je dat zien? Oi! Roland! Ja, Roland, afgesproken is afgesproken. Kom op. Wacht even. Ik get op. Your head.